Aan de Welplaatweg in het Rotterdamse Botlekgebied heeft op het terrein van Akzo Nobel een chloorontsnapping plaatsgevonden na een blikseminslag. Hulpdiensten hebben hierdoor moeten opschalen naar een grip 1 situatie. Vermoedelijk heeft het incident bij Akzo te maken met de stroomstoring van zondagmiddag kort voor 12:30. Toen sloeg de bliksem in bij het bedrijf, waardoor meerdere bedrijven gecontroleerd down gingen. Bij Akzo werden meerdere processen stilgelegd. 2 personen zijn behandeld door ambulancemedewerkers en vervoerd naar het ziekenhuis. De Welplaatweg werd door de politie geheel afgesloten, maar werd later weer vrijgegeven. De chemiebedrijven hebben stuk voor stuk hun proces weer opgestart. Dit heeft enkele uren in beslag genomen. De gripsituatie werd omstreeks 4:15 die middag weer opgeheven.